Dag iedereen. Paulus beschrijft in een brief aan de Korintiërs met veel diepgang wat echte liefde inhoudt. Die woorden worden vaak ingekaderd, zoals je hiernaast ook ziet. De liefde is geduldig. De liefde is vriendelijk. De liefde is niet jaloers. De liefde doet niet gewichtig en is niet trots. Zij kwetst niet, is niet egoïstisch en voelt zich nooit beledigd. Zij neemt niemand iets kwalijk. Je moet de volledige tekst eens nalezen in de Bijbel. Sommige Bijbelteksten zijn zo bijzonder dat ze vaak ingekaderd worden. Ze zijn heel mooi geformuleerd en maken deel uit van een klasse apart. Een beetje zoals de Mont Ventoux voor de wielrenners een kool buiten categorie. U komt die teksten overal tegen, op tegeltjes, op Instagram, op kaartjes. Maar Johan Cruijff zei eens, elk voordeel heeft zijn nadeel. En dat is ook het geval met die mooie Bijbelteksten. Want door hun schoonheid komen ze terecht in een categorie van de onbereikbare idealen en dreigen ze een effect te verliezen. Die teksten zijn letterlijk en figuurlijk ingekaderd. Ze behoren tot het decor en niet meer tot het echte leven. We moeten die teksten daarom ontkaderen door ze uit het romantische kader te halen en te plaatsen in het gewone leven, want daarvoor zijn ze bedoeld. Dat is ook zo bij de mooie woorden van een liefdesbrief. Het is in de dagelijkse realiteit dat zal blijken of die woorden echt gemeend zijn. Lukt het niet in het dagelijkse leven, dan wordt het kadertje weggehaald, want dan klinken die mooie woorden als een aanklacht, als het bewijs van het falen. Ik zal de tekst ontkaderen en plaatsen in het gewone leven, door middel van een getuigenis dat ik op een website vond. En dat dateert van de pre-coronatijd. Het gaat over een ongeduldige vrouw die op de tekening in het rood werd ingekleurd. Afgelopen week moest ik in het ziekenhuis zijn. Ondanks 3 geopende balies stonden er lange rijen. Al snel kreeg ik gezelschap van een vrouw van een jaar of 50. Amai, zoveel volk. Vorige keer kon ik zo doorlopen. Alert volgde ze iedere beweging in de wachtrij. Op een gegeven moment ging een ouder echtpaar uit onwetendheid vooraan staan. Hela, achteraan aansluiten, hè? Riep mijn buurvrouw geërgerd. We moeten allemaal op onze beurt wachten. Jij ook. De vrouw keek me aan met een blik van hoe is het mogelijk en vervolgde haar kruistocht tegen andermans ongeduld. Op de parking was het ook al van dat. Ik wilde mij parkeren en zo'n bullebak in een chique auto pakte mijn plek af. En dan zag de buurvrouw iemand die met een snelle beweging een zojuist geopende extra balie annexeerde. Verontwaardigd beet ze me toe. Ziet u dan niet? U was voor haar? Ach ja, ik ben ook zo aan de beurt. Ja, maar nu moet ik ook weer langer wachten. Het is tegenwoordig toch erg met al dat ongeduld? Het stukje illustreert hoe het niet moet, want er is sprake van ongeduld, afgunst op die bullebak in die chique auto en op de persoon die direct kon aanschuiven aan de extra balie. Er is zelfgenoegzaamheid, boosheid, onverdraagzaamheid. Wellicht herkennen we onszelf hier ook een beetje in. Het doet denken aan de kassa van het warenhuis of het wachten in de apotheek waar iemand zijn leven aan het vertellen is. Het zijn goede oefeningen in geduld en liefde. Op zo'n moment zien we hoe moeilijk we het hebben wanneer we een beetje moeten wachten of wanneer we iets minder geluk hebben dan iemand anders. Maar onze verontwaardiging is selectief. Het lijkt dan dat het kadertje aan de muur daar hangt om de anderen te herinneren aan het feit dat ze rekening moeten houden met mijn belangen. Maar dat is niet de bedoeling van die mooie teksten. Die incidenten lijken misschien geen belang te hebben, maar ze zijn wel relevant, want het zijn kleine repetitieve oefeningen om geduld en liefde aan te leren. God verlangt van elk van ons dat we de kadertjes met die mooie woorden van de muur halen en integreren in het gewone leven. De moeilijkheden die we daarbij ervaren illustreren dat we nog een weg te gaan hebben en dat we uit onszelf
die hoge standaard die God voorop stelt, niet kunnen bereiken. Jezus is de belichaming van die teksten over de liefde, zoals God het ziet. Enkel Hij voldoet ten volle aan die beschrijving. Maar God roept ons op om zelf ook te groeien in de liefde. Hij wil ons bijstaan. Hij doet dat in de eerste plaats door onze ogen te openen voor het feit dat er bij ons ook nog een en ander schort. Het is nodig dat we onze nood inzien, dat we bereid zijn onze onmacht te erkennen en ernaar verlangen om anders te worden. Dat is de eerste stap om hulp van God te ontvangen. Hij wil zijn liefde uitgieten in ons hart en ons in staat stellen om die mooie woorden ook persoonlijk te ervaren. Hij vernieuwt ons en gaandeweg kleuren die eigenschappen dan onze persoonlijkheid. En dat is goed voor onszelf en voor de mensen rondom ons, die goddelijke liefde leren kennen of beter leren kennen. Dat is wat wij jullie toewensen.